Het pand, hoe het er nou bij stiet, dat had nog het uiterlijk eigenlijk van de oorspronkelijke bouw uit de begin jaren 90. En wij vinden het echt belangrijk dat die supermarkt dit jaar komt, dat hij van deze tijd wordt, dat hij een moderne uitstraling krijgt. Buurt Super Wiersma in Oentjerkie, al in september failliet, maar intussen is het gebouw in handen van nieuwe eigenaars. Pauline en Dirk van der Meulen, bekend van Sliepwinkel Meulen en Baarsma, hebben het oernaam. Ze hopen met een nieuw concept de supermarkt in het dorp behouden te kunnen. Al is nog net bekend hokker dat worden mat. Wij voeren momenteel gesprekken met zowel landelijke spelers, maar ook lokale initiatieven. En wat de uitkomst wezen zal en de uiteindelijke invulling daarvan, dat kunnen we je pas later vertellen, want dat is bij u ook nog net bekend. Nevens de ondernemers had de supermarkt meer functies als alleen het verkeerpje van bladskippen. We hebben te krijgen met best wel een prutte oudere meisken. Zij is Oentjerk echt wel inricht. Uiteraard net uitsluitend. Heb ik een hele mooie nijbouwweek en van alles wat je wel is. Maar als we naar deze meisken, die je zien wenje en de mobiliteit, dan is een supermarkt gewoon van enorm belang. En dat jouwt ook dynamiek en het jouwt ook een mooie functie aan het dorp. Voor drogist en boerman van der Kooi wie het even schrik en doet de boorden zegt dat de super dicht wie. Maar hij is blij bij de nieuwe eigenaars. Dat zal positief uitpakken. Dan komen er volle meer klanten hier op het plein. Dus dan komen ze even een winkelje bij mij. Is te hopen. Dwarsbewoners vinden het echt spietig dat de vorige eigenaars failliet gingen binnen. Maar ik zei binnen blij dat ze aansen weer dicht bij huis om een bladskip kennen. En wat vinden we ervan als er nieuwe supermarkt in komen zoeken? Nou, dat zou ik helemaal aanjuichen. Want het is eigenlijk een dorp zonder supermarkt is echt een beetje. Ja, voor de leverens is het heel belangrijk. Buurtsuper vind ik mooi. Ik ben net zo bij van al die grote winkels. Dus ik wist net dat het er weer komen zou. Nou, als het er komt, dan ben ik er wel blij mee. Want dan kunnen we elkaar weer even treffen.